nou het nieuwe blok of wat? Nieuwe ondergedeelte, wat die moet het te sap gezien. Ja, ik wil het onbegrijpen. 10.000. Dad, what do you think is wrong with the engine? Just the settings are not like that. Kijk, wanneer hij heet opgezet en goed en nieuwe gasket en goed. Alles moet er nog opgezet. Met one kant gestaan. One kant. Yes, is daar in de engine. Moer zijn geraas, ik zei nee, dat hij moet terugpakken. Put it somewhere that I can hold. Moet me bedrijven dat je rijdt. Ja, ik begrijp niet zo, maar onmogelijk. Die is die oude valberekening. Ja, zo'n idelspoel. Idelspoel. Ja. Dan moet je die machine opzetten om my sensor te adjust. Zie, daar ding lees. Dus wat ik zeg. Lees voor my. Right there. Ja. There's a cup. Dat lijkt nou 2000 kilo. Dus het, als je rijdt 100% gaat, Ja. is maar net als je gaan idle, verstaan je? Als je Ja. in die traffic is. Kan je niet met die... I don't know. Ja, het trolhuis hier op. Ja, Ons is een van die grootste huise. oké. Er is 2 slaapkamers en 3 slaapkamers. Ja. Ja, so hy dit is eintlik baie nice. Ek dink hulle hier almal about tussen 8 en 10.000. So hy maak about 100.000 rand 'n maand seker maklik. Ja, maar dan... Dis boorgat water Ja. en ek kyk elke persoon betaal teen die elektrisiteit. So ons sê mag 80.000. Ja. Ons gebruik 20.000. Maak hy 80.000 rand. Dan zijn nog weer verder alles. Ja. But also be careful of the flies here. Huh? The flies are irritating. Irritant. And ants. En? They swarm. Okay. You leave food on the counter. 10 seconds later, the whole army's there. Oh, okay. So, you know what we do? We just like leave the we just put the food in like a container or something. Oh, okay. Weer vol draadwerk. Excuse me? Dat zijn weer vol draadwerk. Nee, baby. Ja, army. Anything stuff. De enigste ding is ons vliee en die Ja, dat is die paarden. en die ants. Maar die ants komen ook maar van die buiten en je weet niks door, het al ook maar ants probleem. Ja, dat is het wel stel. En die môre as ek die ketel aansit, is die ketel op vol hier. Ja. So is het very fish. Ja, jij is bijna al bij zo. Gewoon net al een klein beetje. Dad, are you tightening that or are you loosening it? Sorry, lah. Dit is salah reis. Sien. Hy moet geen effect hê tot jy salah reis moet maak.
Okay. Kyk wat die ding. Kyk maar. Klink baie beter.